Het moet van Europa. Of er is geen andere mogelijkheid. Allemaal smoesjes van politici om vervelende hervormingen te verkopen aan hun kiezers. Regeren betekent ook dat je lastige keuzes moet maken die je niet altijd in dank afgenomen worden. Maar wat maakt dat politici soms bereid zijn hun nek uit te steken? Econoom en politicoloog Barbara Vis zoekt een patroon in politieke besluiten. De hoofdvraag van mijn onderzoek is onder welke omstandigheden riskante besluiten worden genomen. En waar het me om gaat, is zonder een oordeel te hebben gewoon begrijpen waarom dat zo is. Ja, dus ik zeg niet van zo moet het, maar het gaat me echt om het ontdekken van het patroon. Van wat hebben nou hele verschillende hervormingen en hele verschillende politieke actoren met elkaar gemeen. Ja, dus waarom besluiten regeringen soms tot impopulaire hervormingen van de verzorgingsstaat, bijvoorbeeld het snijden in de pensioenen, terwijl andere regeringen dat eigenlijk niet doen. Nou, en de theorie die ik samen met mijn team gebruik om dat soort besluiten te duiden is prospecttheorie, een theorie uit de psychologie. En die theorie die stelt dat de context waarin een besluit genomen wordt, een context van ofwel winst ofwel verlies, dat dat beïnvloedt hoeveel risico mensen en ook politieke actoren bereid zijn om te nemen. En in de context van politieke actoren betekent dat dat als ze achteruit gaan in de peilingen of als het sociaal-economisch slechter gaat, dat alleen onder die omstandigheden dat ze dan bereid zijn om die riskante besluiten te nemen. Nou, als we weten wat het patroon is achter het nemen van riskante besluiten, dan kunnen we ook inzicht krijgen in wanneer dat soort besluiten op een handiger moment zouden kunnen worden genomen. Dus wat we nu bijvoorbeeld zien is dat bijvoorbeeld de bezuiniging op de verzorgingsstaat, dat vooral wordt gedaan als het sociaal-economisch slechter gaat. En op dat moment doen dit soort hervormingen juist veel meer pijn. Nou, en als we weten wanneer besluiten tot stand komen, dan kunnen bijvoorbeeld politici dit soort informatie ook gebruiken om aan de kiezer uit te leggen waarom ze juist als het economisch beter gaat dit soort besluiten moeten nemen. Een van de dingen die we al ontdekt hebben heeft te maken met wanneer partijen bereid zijn het risico te nemen om hun koers te wijzigen. En wij hebben aangetoond dat dit afhangt van de verwachting om in de regering te komen. Office aspiration noemen we dit. Nou, wat je ziet is dat partijen die helemaal niet verwachten in de regering te komen, maar dit toch komen, dat juist die partijen bereid zijn om hun partijpositie te veranderen. En Nederland is een voorbeeld hiervan, de ChristenUnie. Die maakte haar vuurdoop als regeringspartij in het kabinet Balken en de Vier. En werd toen een heel stuk progressiever ten aanzien van homoseksualiteit. Een van de leukste dingen van onderzoek doen vind ik dat het altijd weer nieuwe vragen oproept. Tijdens mijn promotieonderzoek was ik wel eens bang dat ik door mijn vragen heen zou raken. Maar tegenwoordig weet ik dat eigenlijk hoe beter het onderzoek, hoe meer je handen na afloop staan te jeuken om weer aan de slag te gaan.